Welkom bij deze digitale kleuruitleg van BlondMe. Mijn naam is Marianne, werkzaam voor Schwarzkopf Professional en ik ga jullie alles vertellen over de BlondMe. En hier zie je het kleurboek van BlondMe. En BlondMe staat helemaal voor jouw creativiteit. Je kan alles maken met BlondMe. Als je maar aan het werk bent met jouw eindresultaat blond en dan heb je de BlondMe nodig. BlondMe heeft een heel mooi bondingssysteem erin zitten. Zit in onze kleur, zit onze verzorging. Als we kijken naar het boek, dan zien we onze liftings, we zien onze white blending en we zien onze toners. En daar hebben we allemaal onze bondingssysteem zit daarin. Nou, wat doet een bondingssysteem? Dat zorgt ervoor dat jouw zwavelbruggen in jouw haar een afwerend schild gaan krijgen. Zorgt ervoor dat het agressieve deel daar niet bij gaat komen. En daardoor krijg je dus tot 98% minder afbreuk aan jouw haar. Dus je kan gewoon veel meer bereiken met BlondMe. En dat komt omdat we het veel steviger gaan maken tijdens ons kleuringsproces. Maar het mooiste is dat we dat ook met onze care, dus met onze verzorging, behouden. Dus we kunnen met BlondMe gewoon eigenlijk bijna alles wel maken. En dan gaan we eerst even door naar de waterstoffen. Want we hebben natuurlijk perfecte waterstof nodig om de BlondMe te kunnen activeren. En we hebben er 4. 2%, 6%, 9% en 12%. En dat heeft een heel mooi verzorgingselement, omdat die 17% olie heeft. En dat zorgt ervoor dat je en een hele mooie glans krijgt, maar ook dat jouw pigmenten heel erg goed zijn werking gaan doen. 2% gebruik je altijd om in te kleuren. Dus denk aan een witte ondergrond na een blondering, na een oplichtende kleur van de liftings. Ga je dat met een toner inkleuren met 2%. Jouw 6% gebruik je om je natuurhaar 1 tint op te lichten. 9% gebruik je om je natuurhaar 2 tinten op te lichten. En 12% om 3 tinten op te lichten. En zo kan je dus jouw perfecte kleur gaan krijgen. Maar wanneer gebruik je nou welke kleur? Nou, wat het belangrijkste is met BlondMe is dat we willen uitstralen dat blond voor iedereen is. Hashtag Blondes of the World. Dus ongeacht je huid, je haarkleur of je geslacht, kan je echt een hele mooie blonde kleur gaan krijgen. Maar met iedere ondergrond hebben we ook weer te maken met verschillende warmtes. En hier zie je dat, op het scherm zie je dat staan. We hebben onze grijze balk en dat is ons grijs-bruin pigment. Dat staat eigenlijk voor je natuurkleur. En in de balk wat je hiernaast ziet qua warmtes, dan zie je echt die melanines heel erg mooi oplopen. Ben je in de natuurkleur 1, 3 of 4 heb je heel veel rood pigment in je haar. 5, 6 en 7 heb je meer oranje pigment in je haar. En ben je lichter dan dat, heb je voornamelijk geel pigment in je haar zitten. En dat is met blond eigenlijk heel belangrijk om te weten, omdat wij altijd bij blond blijf je toch wat warmte blijf je overhouden. Maar we moeten ook tegen onze warmtes gaan kleuren. En dan moet je wel weten tegen welke warmtes je gaat kleuren. En dat kunnen wij met onze hele mooie lijn. En dat is de lifting. Gaan we beginnen eerst met de lifting. Je ziet hiernaast zie je de tube. En op het doosje staat een L. En een L staat eigenlijk voor lifting. En lifting zorgt ervoor dat je natuurhaar kan gaan oplichten. Met eindresultaat kleurhoogte 10. Nou, op welke ondergrond kunnen we die dan opzetten? Op een natuurkleur 6. Want donkerder dan dat kan je niet meer uitkomen op een kleurhoogte 10. En dat is wel waar we naartoe willen werken. Hij gaat 4 tinten oplichten en dan heb je wel jouw 12% nodig. Heb je minder stappen oplichting nodig, dan zou je naar jouw 9 of naar jouw 6% kunnen gaan. 2% gaan we hierbij nooit gebruiken. Nou, jouw lifters, als je kijkt in het boek, dan zie je dat we op de verschillende ondergronden ook de resultaten aan jullie laten zien hoe die er ongeveer gaat uitkomen. En dat is voor jouw klant heel erg fijn om te zien wat kan ik verwachten. Want ze zien heel vaak gelijk de bovenste balk met een heel mooi grijs resultaat. Maar vaak zijn we wel aan het werk op een donkerdere ondergrond. Zo kan je jouw klant laten zien op dat level kom je er zo uit en op een lichter level kan je er zo uitkomen. Dus dat is heel belangrijk dat je met je klant goed het advies gaat doen. Wat kan ze verwachten en wat kunnen jullie realiseren? Nou, als we kijken naar de lifters, dan hebben we bijvoorbeeld een lifting ijs. We hebben een lifting ijs irisé. We hebben een lifting clear. Dus je kiest jouw lifting en jouw pigment waar je moet gebruiken om tegen te werken bij jouw klant. Nou, een clear is bijvoorbeeld een nul. Hè? Er zit helemaal geen toevoeging in van een neutralisatie. Dus die zal niks doen tegen de warmte die vrijkomt. Een lifting ijs is het karakter cendré dat ervoor zorgt dat het warmte, het geelpigment heel goed wordt geneutraliseerd. We hebben ook een lifting staalblauw wat zorgt voor het oranje wat geneutraliseerd wordt. Een lifting as is een dubbel cendré, dus voor extra geelpigment. En zo kan je jouw pigment pakken op de warmtes die je moet gaan tegenkleuren bij je klant. En zo werkt de lifting.
Wel moet je rekening houden met de inwerktijd van 45 tot 60 minuten. Omdat we wel onze maximale oplichting willen gaan bereiken. Dan nu nog eventjes een samenvatting. Want ben je natuurkleur 6 of 7, heb je 12% nodig. Ben je lichter dan dat, kan je 9% gebruiken. Nou, de inwerktijd is 45 tot 60 minuten. En hou dat wel aan. Want hoe langer je laat zitten, hoe meer neutralisatie er vrij gaat komen. En dan heb je dus een nog mooier eindresultaat. De mengverhouding is 1 op 1. Dus we hebben 1 deel kleur en we hebben 1 deel waterstof. En natuurlijk even netjes afwegen op een weegschaaltje. En die 45 tot 60 minuten inwerktijd. Dan nu door naar de volgende. En dat is de white blending. En de white blending zie je ook hier. De white blending staat de W staat erop. En dat staat voor white hair coverage. Nou, dadelijk ook wel als lift and blend bekend. En dat zorgt ervoor dat jouw witte haren gelijk en opgelicht worden. Maar ook gelijk een dekkracht krijgen van 100%. En dat is uniek. Want bij de Igor Royal kan je maar tot een kleurhoogte 9 jouw 100% grijsdekking creëren. En met de Blond Me kunnen we een kleurhoogte 10 gaan krijgen met 100% grijsdekking. En dan heb je de white blending of de lift and blend nodig. Nou, als we gaan kijken naar de kleur, dan zal je zien dat je ook weer jouw karakters gaat pakken om tegen de warmtes te gaan werken. Maar als we te maken hebben met wit haar, moeten we natuurlijk niet te veel koelpigment toevoegen. Dus daarom zal je hier bijvoorbeeld ook geen staalblauw vinden, want dat wordt te blauw eigenlijk op het witte haar. Dus hier heb je wat meer warmere tinten om een heel mooi vol eindresultaat te krijgen. Nog steeds zijn we aan het werken op een natuurkleur ondergrond 6. Ben je donkerder dan een 6, ga je deze niet gebruiken. Maar je kan hem gebruiken vanaf een natuurkleur 6 of lichter. En dan heb je ook weer jouw 12% nodig. Ben je lichter, kan je naar je 9%. Dus kijk goed wat de natuurkleur is van je klant. En je gaat de white blendings gebruiken vanaf 30% witte haren. Heb je die nog niet, dus zit je vanaf de 0 tot de 30, heb je gewoon jouw liftings nodig. En vanaf de 30% kan je naar de producten voor de witte haar te dekken. Mengverhouding is 1 op 1, dus 1 deel kleur en 1 deel waterstof. En ook hierbij is de inwerktijd weer tot een uur. Want we hebben echt van onze maximale inwerktijd nodig om een heel mooi kleurhoogte 10 te krijgen als eindresultaat. Het eerste half uur gaat hij bij de liftings en de lift en blend gaat hij oplichten. En het tweede half uur gaat hij zijn neutralisatie inzitten. Dus niet te snel uitspoelen. Ook geen externe warmte toevoegen, want warmte wekt alleen maar warmte op. En dan hebben we nu de highlighting. Nou, en hier zie je de tube en op het doosje staat de letter H. En de H staat voor highlighting, omdat we hier alleen maar highlights mee gaan zetten. Dit zijn twee kleuren. Dan hebben we de warm gold en de cool rosé. En die gebruik je alleen maar in de folietechniek. En deze heeft dus het voordeel dat hij door een geverfde ondergrond kan oplichten en door het natuurhaar. Dus wanneer gebruik je dit dan bijvoorbeeld? Als een klant tegen jou zegt, ik wil verschillende kleuren blond. Nou, dan kan je hele mooie highlights gaan zetten met en een blondeer en een warm gold of een cool rosé. En zo kan je dus verschillende, ja, hele mooie zachte resultaten gaan bereiken. Nou, deze ga je gebruiken met 12%, omdat we wel onze maximale oplichting nodig hebben. En de mengverhouding is 1 op 1. De inwerktijd is hier 45 minuten. En wel is het belangrijk dat je na die 45 minuten even gaat kijken of dat hij het gedaan heeft. Hè? Dat hij goed genoeg heeft opgelicht. Maar anders zou je misschien nog iets langer kunnen laten zitten. Nou, de highlights zijn dus producten die je alleen maar in een folietechniek gaat gebruiken en niet op de hoofdhuid. Want hij gaat ook in combinatie met 12%. Dan gaan we door naar de volgende en daar zijn we echt super trots op. Dat is onze Premium Lightener 9+. Nou, je ziet hem hier. Deze pot is de blondeerpoeder die het allerlichtste gaat oplichten bij Schwarzkopf Professional. Nou, de blondeer heeft dus een 9+, dus hij kan 9 levels kan die oplichten. Maar ook nog steeds heel erg zacht en heel erg rustig. En hij heeft onze bondingtechnologie daarin zitten. Zoals het natuurlijk in heel de Blond Me-lijn zit, maar vooral in de blondeer. Want dan gaan we natuurlijk best wel grote stappen maken. Nou, wat doet een bondingtechnologie? Dat doet weer onze zwavelruggen beschermen, zodat we dus een afwerend schild gaan krijgen en minder afbreuk gaan krijgen aan ons haar. Nou, de Premium Lightener 9+, die heeft een heel licht blauw poeder. Zorgt ervoor dat u ook een klein beetje gaat neutraliseren al. En die doe je met de waterstof opzetten. Nou, ik vertelde net al dat het heel belangrijk is om de juiste waterstof te gebruiken.
Wij adviseren om met zo laag mogelijke waterstof te gaan beginnen. Dus een 2% of een 6%. Hier zie je ook 9% staan op het scherm, maar dat mag alleen maar off-scalp. Dus in een folietechniek of een freehand kleuring. Dan zou je 9% kunnen pakken. Maar ben je op de hoofdhuid aan het werk, heb je 2 of 6% heb je nodig. Maar wanneer gebruik je nou welke waterstof? Nou, blondeer moet je eigenlijk zien als een soort van motor die je gaat aanzetten. Dus je gaat hem oplichten en hij gaat heel langzaam gaat hij door. En dat is met 2%. Dus een 2%, ja, het duurt wel iets langer. Maar een 2% gaat heel langzaam oplichten. Blijft geleidelijk door heel lang door oplichten, waardoor er minder warmte gaat vrijkomen. Een 6% die gaat iets sneller in het begin. Houdt zijn standaard ook goed vast, maar is dus iets sneller uit klaar dan een 2%. Dus jouw waterstof is heel erg belangrijk van wat je wil bereiken en met welke ondergrond je aan het werk bent. Ik zou wel adviseren, moet je echt wat grotere stappen gaan maken. Heb je een klant met wat donkerder haar, die wil je zo licht mogelijk, pak je wel jouw 6%. Maar heb je een ondergrond waar je wat minder stappen hoeft te maken, dan ga je naar jouw 2%. En dat zorgt er gewoon dat er wat minder warmte gaat vrijkomen. En daardoor gelijk een heel mooi eindresultaat gaat krijgen. Nou, 9% gaan we dus niet op de hoofdhuid zetten. En probeer die ook zo lang mogelijk achterwege te houden. Want met een 6% ga je echt al je kleur bereiken van wat je wil. De mengverhouding is hier flexibel. Dus je kan zelf kiezen, doe ik hem 1 op 1,5 mixen, 1 op 2 of 1 op 2,5. Ons advies zou wel zijn om hem 1 op 2 te mengen, omdat het gewoon een hele fijne substantie dan heeft. Wel natuurlijk even netjes afwegen op een weegschaal. De inwerktijd heb ik er niet bij gezet, omdat de blondeer niet is uitgewerkt naar een uur of naar een uur en een kwartier. Want het is eigenlijk die motor wat we zeiden, die blijft heel erg lang blijft die doorgaan. Maar jullie bepalen met de kwaliteit van het haar hoe lang je het laat zitten. Dus wil je grotere veranderingen maken met kleur, heb je misschien wel langere tijd nodig dan een uur. Maar de kwaliteit is heel erg belangrijk hoe lang je hem kan laten zitten. Dus hou daar heel erg goed rekening mee. Het is niet zo dat een blondeer dus uitgewerkt is na een uur, maar op een gegeven moment kan hij wel een beetje gaan indrogen. Dan is het verstandig dat je hem niet gaat uitspoelen, maar juist gaat bijsmeren. Want wat er gebeurt als je hem gaat uitspoelen, dan stop je dus heel dat proces met die motor. Moet je hem weer opnieuw gaan aanzetten, dan kom je weer dus in je warmte uit. Dus probeer hem zo lang mogelijk te laten zitten. Kijk naar de kwaliteit van het haar en kijk naar de ondergrond. Als je die hebt bereikt, dan spoel je hem uit. Nou, deze ja, die kan echt wonderen verrichten. Maar we hebben er nog één. En dat is de Clay Lightener. Nou, de Clay Lightener is ook een blondering van de Blond Me. En dat is een hele unieke, want het is een kleiblondering. En wanneer gebruik je nou een kleiblondering? Nou, deze gebruik je als je freehand applicaties wil gaan doen. Dus je wil heel mooie soft balayages wil je gaan zetten. Hele mooie, zachte, oplichtende tinten in de lengtes en punten. En dan kan je dat doen met jouw Clay Lightener. En hij ligt maar 7 tinten op. Nou, wanneer gebruik je deze? Als je dus freehand gaat werken. Dus je hebt bijvoorbeeld bij mij hier een pluk. Die ga je heel mooi schetsend ga je die inzetten. Maar ik wil zonder folies gaan werken. Mijn volgende pluk, als die daar opvalt, wil ik niet dat dat vlekken gaat krijgen. En dat is zo uniek aan dit product. Hij hardt gelijk uit. Dus jouw volgende pluk zorgt er dus voor dat je hem erop kan laten liggen. En geen vlekken gaat krijgen. En dat is heel erg prettig aan die Clay Lightener. Nou, wat eigenlijk wel een beetje heel anders is dat wij wel adviseren om 12% te gebruiken. Om die 7 levels oplichting te kunnen bereiken. Dat is een beetje hè, dat je denkt, we mogen toch nooit 12% gebruiken met een blondeer. Maar juist bij deze hebben we dat nodig. Omdat die dus hard wordt aan de buitenkant, hebben we nog wel een kracht nodig aan de binnenkant. En dan heb je jouw 12%, als je die gebruikt, nog 6% aan actieve kracht in het haar over. Dus vandaar dat je die hierbij mag gebruiken. Natuurlijk ook een 6 en ook een 9, maar dan haal je niet die 7 levels. Dus kijk goed wat jouw uitgangspunt is en waar je naartoe wil werken. Belangrijk om te weten is als je dit product gaat klaarmaken, dat je het gaat mengen met een kam. Of met een mixertje of met een spatel, want het is dus een klei. En je kan je voorstellen als je met een kwast door de klei gaat roeren, dan gaan al die haren alle kanten op staan. Dus ga dit product mengen met een kam en dan komt het helemaal goed. De inwerktijd is ongeveer 45 minuutjes, dan zit je eraan. Maar de mengverhouding is 1 op 1,5 of 1 op 2. Nou, hierbij is ons advies om hem 1 op 1,5 te gaan mengen, want dan zal hij wat sneller dat uitharden gaan realiseren. En dan kan je veel sneller door met je volgende pluk.
Dus dat is de clay lightener. Wat we bij onze blonderingen kunnen toevoegen, zowel bij de clay lightener als bij de premium lightener 9+, is onze bleach and tone. Nou, de bleach and tone is onze tube met een B daarop. En de B staat voor bleach, voor blondeer, kan alleen maar bij een blondeer worden toegevoegd. En dat is puur blauw pigment als we denken aan een cool additief en violet pigment als we denken aan een rosé additief. Nou, misschien kan de rosé en de violet een beetje verwarrend zijn, maar rosé, het is niet dat die roze wordt, maar het is echt puur violet pigment. En als we weer kijken naar die kleurencirkel, dan staat violet tegenover geel in onze kleurencirkel. Dus het gaat heel mooi het geel neutraliseren. Blauw staat tegenover oranje in onze kleurencirkel en gaat dus wat meer de donkere ondergronden neutraliseren. Nou, hoe gaan we dit gebruiken? We gaan gewoon onze blondeer klaarmaken. Nou, dus je pakt hem of 1 op 2 of 1 op 1,5 bij jouw klei en dan heb je een kleine toevoeging heb je nodig. Ga je niet op een weegschaal doen. Dus als je de 9 plus gaat gebruiken, bijvoorbeeld 30-60, heb je dat netjes op een weegschaaltje gedaan en doe je een centimetertje van een van de cool additief of de rosé additief erbij. Dat zet je in het systeem en zo ga je dat opbouwen per klant. Dus wees voorzichtig in de hoeveelheid wat je toevoegt. Bij een kleiblandering sowieso wat voorzichtiger in de hoeveelheid, want hoe meer klei je, of hoe meer cool additief je toevoegt in de klei, hoe minder snel die weer hard wordt. Dus kijk daar eventjes goed naar wat het beste past bij jouw klant. Maar kan je ongelooflijk helpen om de warmtes die gaan vrijkomen gelijk te neutraliseren. Dus dat is heel erg handig aan een rosé en aan een cool additief. Dan de afsluiting. Dit geldt zowel voor de afsluiting als van de lifting. Afsluiting van bijvoorbeeld de blondering. Want het is heel belangrijk dat je dat proces gaat afsluiten. Dus als jouw kleur bereikt is, gaan we het uitspoelen. Dan ga je kiezen voor de shampoo die bij haar type haar past. Dan gaan we dat weer uitspoelen en kies je voor of een conditioner of voor een treatment. En dat heeft te maken met de kwaliteit van het haar. Na 2-3 minuten of wat langer bij wat meer kwetsbaar haar, ga je dat daarna weer uitspoelen. En dan is jouw eerste behandeling afgesloten, afgerond. En dan gaan we pas onze toners gebruiken. Want dat is het fijnste. Eerst goed afsluiten, waardoor de toners weer op een hele mooie, schone, gesloten ondergrond zijn werk kunnen gaan doen. En dan nu de toners. Want ja, een toner is echt nodig na een blondering, maar misschien ook na een lifting. Want denk aan een cake. Een cake is niks zonder een icing. En een blondering is niks zonder een toner. Dan maakt het gewoon veel erg mooier. Veel mooier. Dus die gaan we nu uitleggen voor jullie met een nieuwe technologie daarbij. En een nieuwe technologie van de toners is dat die pH neutraal is. Dat wil zeggen dat het niks met een natuurhaar doet als je gaat inkleuren. Dus stel je hebt een klant die komt en die heeft helemaal natuurhaar en je wil daar super mooie highlights in maken. En je wil alleen die highlights gaan tonen achteraf. Dan willen we natuurlijk niet dat het natuurhaar warmte gaat ontwikkelen. En dat doet deze toners helemaal niet. En dat is een mega groot voordeel bij de nieuwe toners. Ook zo'n bonding technologie zorgt voor houdbaarheid, kwaliteit en natuurhaar blijft zoals die is. Oké, dit zijn de toners. En de bovenste rij staat op het doosje dus de T. Dus dat zijn de toners op een lichte ondergrond en die kunnen heel mooi gaan neutraliseren. Je ziet dat ook heel goed op het scherm. Je hebt de neutraliserende toners. Dus denk aan de ijsirisee, staalblauw, de ijs en de zand. Maar we hebben ook meer de fashion tinten, de biscuit, de brown mahogany, de strawberry en de lila. En dit is aan jullie om mega creatief mee te gaan werken. Heb je wat warmte overgehouden naar je oplichting, dan gaan we dat natuurlijk neutraliseren. Denk bijvoorbeeld aan een staalblauw met een ijs half om half. Maar doe daar nog een beetje lila bij om tegen geel te neutraliseren. Dus hier kan je echt helemaal mee gaan spelen. En we hebben de biscuit, een hele mooie hardloper, echt een vanilleblonde kleur. En dat is echt wel een hele mooie tint, maar meng het samen zoals jullie het mooi vinden. Ook hebben we de dieptoners. Op het doosje staat dan DT van dieptoner. En dat is om meer bijvoorbeeld een donkere kleur te gaan maken. Dus denk aan shadow roots, blurred roots, dat je een hele mooie donkere aanzet hebt met die lichte punten. En dat kan je dan allemaal met de Blond Me kan je dat bereiken. Denk dan aan jouw dieptoners. Nou, de toners mogen allemaal met 2% worden ingekleurd. Zowel de bovenste rij als de onderste rij. En dan kan je daar mega creatief mee gaan kleuren. Een graniet is echt een kleurhoogte 6. Een diep chestnut is een kleurhoogte 5.
Een milk chocolate is een kleurhoogte 7 en een Noga is een kleurhoogte 8. Dus kijk goed wat er bij jouw klant past, maar is dat misschien net te donker, mag je ook de bovenste rij en de tweede rij met elkaar gaan mengen. Dus ja, superleuk om hier creatief mee te gaan kleuren. En dan zie je hier nog eventjes de kleurnummers. Dus ben je gewend om met de Igor Royal te werken, ons numeriek systeem, en je vindt het soms lastig om de Blond Mie te gebruiken, dan zie je hier welke pigmenten zitten erin en welke kleur kan ik dan gaan gebruiken van de Blond Mie. En ook bij dit overzicht zie je welke intensiteit je gaat krijgen, op welke ondergrond je het gaat opzetten. Dus bijvoorbeeld een ijs-irisé, dat zie je hier op het scherm, heeft dus 3 plusjes. Dat wil zeggen dat hij op een kleurhoogte 10 als ondergrond best tot zijn recht gaat komen. Maar ook op een basis van een 9 en ook op een basis van een 8 zou je deze kleur kunnen gebruiken. Maar dan zie je nog maar 1 plusje, dus dan heeft hij bijna geen intensiteit meer over. Dus het is heel belangrijk dat je de juiste kleurhoogte hebt bereikt om een juist eindresultaat te krijgen. De toners die zijn een gelvorming geworden in de tube. Maar en met jouw romige waterstof daarnaast kan je zelf kiezen voor welke applicatie je gaat toepassen. Je kan het dus met een bakje en een kwastje opzetten bij de stoel, omdat die dus heel goed met elkaar kan mengen. Maar die gel kan je dus ook toepassen in een applicatieflacon in de wasbak. Vind ik zelf heel erg prettig. Als we dat lange haar mooi willen gaan inzetten, geeft enorm veel snelheid en kan je het heel mooi in elkaar over laten lopen. Nou, je kan ongelooflijk veel met Blond Mie. En hier heb ik ook wat voorbeelden met de toners wat je kan creëren. Nou, ik vertelde het net al, de Blurred Roots en de Shadow Roots. Maar hier zie je dat. Heb je die hele mooie highlights gemaakt, maar wil je een mooie diepte op de aanzet met hele mooie lichte punten, dan zou dit een eindresultaat kunnen zijn wat je kan creëren met de toners van de Blond Mie. Dus ik hoop dat jullie daar heel erg leuk en creatief mee kunnen gaan kleuren. Hou de inwerktijd altijd in de gaten bij de toners, want het is maximaal 20 minuten en je zet dat op handdoekdroog haar. Dus ja, na 1 minuut gaat hij zijn ontwikkeling inzetten en jullie spoelen hem uit wanneer jullie vinden dat hij goed is en maximaal 20 minuten. Dus je zet het op handdoekdroog afgezuurd haar en je hoeft dus niet eerst nog helemaal te drogen met de föhn. Dus je creëert ongelooflijk veel snelheid en een fantastische kleur. Nou, heb je die fantastische kleur gemaakt? Is het wel belangrijk dat je het behoud van je kleur gaat doorzetten. En dat is met de Blond Mie Care. Dus kijk goed welk product er past bij jouw haar. Zo heb je dus en de bonding technologie wat je gaat doorzetten. En je hebt het behoud van je kleur. En mooie haar betekent houdbaarheid, glans en heel blij persoon. Dus dit was de uitleg van de Blond Mie. En dan hoop ik dat jullie er met heel veel plezier mee kunnen gaan werken. Dankjewel.